Het gaat erom dat deel 2 is sowieso het belangrijkste. Dus het viel mee, hè, achteraf. Het viel toch mee, deel 1. Het viel mee, hè. Maar goed, kunnen we wat hebben, oké. Ja, na deze laatste 2 jaar wel. Maar goed, de vraag die is gesteld. Dus even om nog op te frissen, want het is toch weer al een tijd geleden, hè, dat we de lezing... Dus de strenge regels voor genetische manipulatie die zijn opzij gezet, tijdelijk. Hè, zoals alles tijdelijk is. We hebben gezien een onderdeel van de reset. Hè, de Great Reset, je weet hem wel. Nou, daar zit dus het patent 666 achter van Microsoft. We hebben dus gezien dat er nog tot en met eind 2023... met het experimentele mRNA-injecties voortgaat. Hè. Ik hoor van mensen die daaraan meedoen dat ze inmiddels hun tweede boostershot al hebben gehad. Dus ze hebben al 4 prikjes gehad dan. Nou ja, de wetenschap zal er blij mee zijn. Maar de vraag is, dus kan het ook anders? Toen hoorde ik al, ja. En dat klopt ook. Het kan totaal anders. Vanuit liefde. Want die hadden we nog niet gehad. We hadden nu alleen angst gehad. En nou komt het. Want het is dus niet allemaal kommer en kwel. Met andere woorden, Pfizer weet het wel. Want Pfizer is erg bekend geworden wereldwijd. Door de mRNA-injecties. Maar je kan ook op internet een heel gerenommeerd onderzoek van hun downloaden. Een lijvig rapport. Waaruit een aantal conclusies hier worden weergegeven. Want het onderzoek van Pfizer in 2019... dat toont aan dat knuffelen zeer gezond is. Zeer gezond. Want als je een te hoge bloeddruk hebt, zal die verlagen. Mocht je een partner hebben, je seksleven wordt fantastisch van al dat geknuffel. Knuffelen vermindert ook je angsten. En misschien nog wel de allerbelangrijkste, het geeft je immuunsysteem een enorme boost. Dus 1,5 meter afstand is niet zo vreemd als je dit weet. Toch? Je wilt toch niet dat er allemaal mensen met een gezond immuunsysteem rondlopen? Wat moet je dan nog verkopen? Maar het stresshormoon wordt ook een stuk lager. Kortom, je leven wordt een stuk gezonder. Dus bij deze, al ben je misschien niet zo'n voorstander van Pfizer, heb ik zoiets, laten we het allemaal ten goede keren. En Pfizer blijven herinneren aan hun eigen rapport. En vanaf nu de Pfizer-hug introduceren. En met elkaar dat als het nieuwe normaal te zien. De Pfizer-hug. Het is ondersteund door een rapport van hunzelf. Het toont gewoon weer aan dat ze het allemaal precies weten. Ons immuunsysteem is hyperintelligent. Het kan alles aan. Daar moet je wel een stukje gezondheid voor hebben. Dan moet je niet volledig uitgeput zijn. Dan moet je niet onder stress leven. Dan moet je je emotie een beetje kunnen temperen. Want meer dan 60% van alles wat je mankeert gebeurt vanuit een emotie. Maar de wetenschap in Israël, die kwam er al vrij snel achter dat een natuurlijke immuunsysteem opgebouwd na besmetting tot 27 keer effectiever is als die vaccins die ze aan de man waren aan het brengen. Dus dat zegt nogal wat. Maar ook het Centraal Bureau voor Statistiek kwam met heugelijke feiten. In 2020 werd vastgesteld dat er in Nederland helemaal geen oversterfte is geweest. Terwijl we toen in dat rampenjaar zaten dat iedereen doodging. Maar gelukkig was het niet zo. Het was een heel normaal jaar. In 2021 is dat overigens wel veranderd. En dat hoorde ik ook laatst weer via de Tweede Slaapkamer. Dat er serieuze vragen werden gesteld in het duurst betaalde theater van Nederland. Hè, dat is Politiek Den Haag. Dat er nu wel serieus een oversterfte is in Nederland. En dat die nog sinds de Tweede Wereldoorlog niet meer is voorgekomen. Dus er wordt nu wel serieus vragen gesteld over hoe kan dit allemaal? Nou, misschien is het dan die grieptsunami.
Wie zal het zeggen? Maar deze leuke meneer met zijn zonnebril, ja, die zegt het ook, hè. Mijn masker zit van binnen en het heet een immuunsysteem. De pandemie viel gelukkig mee. Althans, dat is wat het RIVM ons heeft gebracht, als je hun raadpleegt. Want in dit grafiekje, waar al die instanties achter staan, wordt gesproken over het aantal patiënten met influenza-achtig ziektebeeld. Dus niet over COVID, influenza-achtig. En dan wordt er gesteld dat er per 100.000 inwoners, als er dus 60 of meer besmet zijn van de 100.000 inwoners, besmet, een verkoudheidje of wat dan ook, dan praat je al over een pandemie. En dan zie je ook dat in 2020, dat is de rode lijn, dan zie je ook inderdaad dat die in het begin is die gaan pieken. Dus over de week 1, week 2, dan zie je hem nog een keer bij week 5, week 7 zie je hem gaan en dan nog van week 9 tot en met week 15 zie je hem gaan. Dus toen is er werkelijk een officiële pandemie geweest, omdat ze meten met 60 mensen per 100.000 die wat mankeren. Het zij een griep, een verkoudheid, een COVID, het maakt me niet uit. Gewoon, het gaat om de criteria van getallen. Maar daarna, en dat is dus het goede nieuws, is er dus nooit meer sprake geweest van wat dan ook. Je ziet hem gewoon gaan. Hij blijft maar onder die 20 en rond die 20 gaan met die rode lijn. En dan in 2021, dat zijn de blauwe streepjes met bolletjes, zie je hem ook onder die 20 doorkabbelen. Een heel normaal beeld van alle tijden. Dus waar het de hele tijd over gegaan is, weet ik niet. Maar de cijfers van het RIVM vertellen totaal iets anders dan wat ze in de persvoorlichting deden. En in de kranten. Of je buren. Dus het viel gelukkig allemaal mee. Nou weet ik al dat er meerdere landen zijn die dit al hebben uitgesproken, zoals Engeland. Maar ook zeer recent op 8 mei hebben zeer vooraanstaande mensen van de FDA, dat is het agentschap, Amerikaanse agentschap van het ministerie van Gezondheid, zeg maar wat Hugo de Jonge vorig jaar nog runde, de volksgezondheid. Nou, dat heeft Amerika ook. Maar tot aan een commissaris zoals Robert Califf, die zie je op dat fotootje, hebben al die gerenommeerde vooraanstaande FDA-lui nu zeer recent verteld van jongens, de Amerikanen zullen eraan moeten wennen. Maar die hele COVID-19 gaan we niet meer anders behandelen als griep hoor. Want het is eigenlijk een beetje hetzelfde. Het is iets milder, maar laten we het hetzelfde houden. Dat speelt nu in Amerika officieel via de overheid. Engeland is al voorgegaan. Engeland is al helemaal vrij. Daar hebben ze toen via het Lagerhuis bij wet bekrachtigd. Geen maatregelen meer. Een normale behandeling, net zoals we altijd de griep deden. Dus het lijkt allemaal voorbij, hè? Maar dit zijn wel mooie piekpaaltjes om naar te kijken, omdat je ze er ook aan kan helpen herinneren van ho, dit hebben we met elkaar nu afgesproken, dit hebben jullie zelf verklaard, nu houden jullie er ook aan. Want de varianten zullen wel weer komen, toch? Maar dit is heel goed nieuws. Want dat betekent dat de toegang tot landen weigeren, dus de mensen worden nu geweigerd bij het betreden van een land als je niet getest bent, PCR-test die niet werkt, of dat je geen vaccinatie hebt. Maar met die publicaties zoals vanuit Engeland en Amerika kunnen we ons natuurlijk wel ergens op gaan beroepen van ho. Al die informatie waar jullie nu nog mee werken is achterhaald. Je kan ons niet meer weigeren. Je kan niet blijven vasthouden. Nou, dus onze eigen overheid heeft ook nog wat werk te doen. Onze vrije wil is in de laatste jaren niet in het geding geweest. En dit is een lastige. Want wat ze wel mogen, dat is het manipuleren van onze vrije wil. Maar uiteindelijk beslis jij wat je ermee doet.
En je kon daarin gesteund zijn door heel veel wetsartikelen, nationaal en internationaal. Want verplichting van personen tot vaccinatie is verboden. Deze verplichting is tegen alle wereldverdragen en diverse wetten in. Onze eigen grondwet, artikel 11, ontastbaarheid van lichaam. De VN, rechten van de mensheid, artikel 13 en artikel 30. De Code van Nuremberg, afgesproken na de Tweede Wereldoorlog, nooit meer. Artikel 1. De eed van Hippocrates, voor alle artsen. Ik weet wel, hij is nu weer aangepast, maar het was wel zo. De Raad van Europa, daar hebben we het zo nog over. En de universele verklaring van de rechten van de mens. Nou, daar valt wat van te zeggen van die verklaring. Maar je kan je er wel op beroepen. Want het kiezen vanuit overgave en liefde of vanuit angst, de hypnose, dat is waar veel mensen mee geconfronteerd zijn geweest. Er zijn werkgevers geweest die hebben gezegd, nee. Of meedoen met de vaccinaties, of niet meer komen. In Hawaii was dat ook zo. Voor de brandweerlui en voor de verpleegkundigen. En die hebben toen gezamenlijk een rechtszaak gevoerd tegen de staat vanwege deze verplichting als werknemer. En ze konden zich beroepen op het droevige feit dat al 30.000 Hawaiianen aantoonbaar waren overleden aan die injecties. Dat is niet doorgegaan. Ze hebben zich collectief verzet, een rechtszaak aangespannen en gewonnen. Maar het kan ook zijn dat je hebt gezegd, nou ja goed, dan ontsla je me toch. Het kan. En misschien had je daarna wel een veel betere baan als ooit daarvoor. Dat is leren vertrouwen. Het is heel belangrijk om in het leven kennis te hebben. Veel kennis, want dat is macht. Dat vraagt iets van ons. Een stukje discipline om dingen te bevragen en te onderzoeken. Want de Raad van Europa, die heeft op 27 januari 2021 resolutie 2361 uitgevaardigd. En de Raad van Europa, dat gaat dus niet over de EU, dat gaat over heel Europa. En dat is een autoriteit. Als die iets uitvaardigt, dan wordt het over het algemeen overgenomen door alle Europese landen. En het is in het Engels, maar in het Nederlands vertaald waren onder andere de volgende punten zeer belangrijk. En dat is punt 731 tot en met 735. Het is verboden om burgers direct of indirect te verplichten te vaccineren en ongevaccineerden te beperken in hun bewegingsvrijheid en of te discrimineren. Boom. Vaccinatiecertificaten mogen niet als paspoort of toegangsbewijs worden gebruikt. Wat hebben wij in godsnaam in Nederland dan allemaal gedaan? We hadden ons hierop kunnen beroepen, maar we wisten het niet. Ik bracht ook mijn zoon naar een sportclub. En ik had geen QR-code. Raus! Ik zeg, jeetje Mina, niet zo agressief. Ik zeg, dit hebben mijn opa en oma ook meegemaakt. Gaan we dit herhalen? Mag je niet zeggen. En toen stond ik daar buiten achter het glas. Te wachten op mijn zoon. En ze voelde zich zeer ongemakkelijk daar. Maar het gebeurde wel. Er was medische discriminatie. Mag niet. En ieder heeft recht op lichamelijke en geestelijke integriteit. Dat is het handvest van de grondrechten van de Europese Unie. Artikel 3. En alles wat eronder staat. Het experimenteren met mensen. Alles wat ze in de Tweede Wereldoorlog deden en nu op een herhaling. Mag niet. Ik ga dit toch nog even verder zeggen. Er zijn zoveel wetten en regels. Dat ik toen naar een advocatencollectief ben gestapt en gezegd, joh, hier heb je de hele vrachtwagen aan waar we ons op kunnen beroepen, maak ik kans. Nou, als individu, je hebt kans, maar het gaat een proces worden tot aan Strasbourg en je bent 6 jaar bezig om je gelijk te krijgen. In deze tijd. Maar, zeiden ze, als je een groot collectief kan vormen, dan is het in een week geregeld. Ja, en daar stond ik dan. Waar is dat collectief? En over dit allemaal wat hier staat,
De premier van Israël was heel trots om op televisie te vertellen dat hij met de farmaceuten een deal had gesloten waarin hun als eerste in Israël alle ingezetenen konden gaan injecteren. Dat was een deal die hij had gesloten waardoor Israël eigenlijk voorrang had op iedereen. Hun kregen massaal alles het eerst om zich te beschermen. Dat vertelde hij vol trots aan alle Israëli's. De farmaceuten hadden in die deal het bedongen dat alle medische dossiers vanaf geboorte van elke Israëli beschikbaar werden gesteld aan de farmaceuten. Maar hij was heel trots, want hun konden hun volk gaan beschermen. En dan denk ik van, het is toch triest dat sinds de Tweede Wereldoorlog, toen dat volk zo heeft geleden en dat er experimenten werden uitgevoerd in de kampen, dat er dus nu in een verkapte vorm een Jozef Mengele Instituut in Israël is opgericht, wat eigenlijk in het groot herhaalt wat toen in de kampen gebeurde. Dat is toch bizar? Het is allemaal gebeurd. De Israëli's weten het nu hoor. Maar het is wel gebeurd. Hoe bizar. Hoeveel haat je zo'n volk? Ik weet wel waar het vandaan komt. Maar het is tijd dat we gaan omdenken. Want weten we het nog? Weerstand en tegenslagen geven je de kans om sneller tot je zuivere potentie en doelen te komen. Ik heb het bootje nu uitvergroot. Het staat in beeld. Joepie. Het gaat goed. Dat bootje is een metafoor. Maar we houden het even op het bootje zelf. Er zit een man en vrouw in dat bootje. Die zijn aan het varen over de zeeën. Ze nemen waar. Oh, kijk. Het eerste wat die man niet zal vragen aan zijn vrouw is: schat, wat eten we vanavond? Dat zal hij niet meer vragen. Hij ziet die golf komen, zij ook. Wat doen ze? Worden ze verlamd van angst? Of hebben ze de tegenwoordigheid van geest om dit zeewaardige jacht de luiken van te dichten? En hebben ze vertrouwen? Als ze dat doen, de luiken dicht, zeewaardig jacht, dan gaat hij dwars door die golf heen. Ze zullen misschien door de druk zelfs onder water komen. Maar hij komt wel weer boven. En misschien is de mast gebroken, maar aan hun is niets. Dat is waar we hier naar kijken. Maar dat bootje staat ook voor ons. Voor ons fysieke lichaam, maar ook voor ons energetisch lichaam. Want via Kirian fotografietechnologie kan je zien dat je een energieveld om je heen hebt. Als wij de luiken dichtgooien en zegenwaardig zijn, kan nergens meer angst bij jou binnenkomen. Want dat is altijd de bedoeling, om binnen te breken in jouw systeem. En zo gauw er angst binnen zit, dan komt die hoor. Die gaat lekker aan je oor zitten tetteren. Van wat er allemaal kan gebeuren. Je wordt helemaal gek. Luiken dicht, staan. Autoriteit zijn. Niks gebeurt. Dat is het bootje. En het geeft je de keuzemogelijkheid om vanuit je eigen ruimte, begripvol en innovatief, geduldig en standvastig, liefdevol en scheppend, te handelen vanuit een volledig vertrouwen. Met elkaar. Het hoeft niet alleen. Helemaal niet. Zo is het ook nooit bedoeld. We zijn geen monniken opgesloten in een grot. We zijn sociale mensen. Pfizer heeft het zelf laten zien. De Pfizer-hug. Voorbeelden. Ik had het al in de aankondiging gegeven. Ik zou ook nog wat zeggen over mijn tweede leven. Gewoon om een voorbeeld en inspiratie te geven. Als sociaal-maatschappelijk ondernemer was ik in 2003 voor het eerst terug in Nederland. Het was het 9e jaar van onderduiken en het was bijna klaar. Ik kon weer bewegen. Want ik was lang niet zichtbaar. Niet zichtbaar in de zin dat ik niet in het systeem deelnam. En toen ben ik begonnen met een probleem op te lossen samen met teamgenoten voor de woningnood voor jongeren en studenten in steden. Want dat was al tientallen jaren schrikbarende prijzen voor kippenhokken. Nou, daar stoten we tegen monopolisten aan, woningbouwstichtingen die daar niet van gediend waren, want die verhuurden kamertjes voor 400-500 euro. En wij kwamen daar in één keer met de transformatie van leegstaande kantoren naar woonbestemming,
Waardoor er hele grote jongerenhuizen, studentenhuizen ontstonden met 150 eenheden. Tegen 100, 200 euro huur. Nou, dat gaf aardig wat weerstand. Maar toen zich zeg maar de massa van het volk, dus de jongeren en studenten, zich gewoon gingen verbinden aan ons kleine clubje. Toen hielden de doodsbedreigingen op, de weerstand ging weg. En zelfs gemeenten en anderen begonnen mee te bewegen in het succes wat we aan het creëren waren met elkaar, coöperatief. We kunnen alles met elkaar. En dit is zo'n voorbeeld ervan. De transformatie. En die transformatie had ik zo te pakken. Ik denk, jeetje, als dit kan, dan kan het ook wat groter. Dus toen begon ik in 2005 tot 2007 begon ik een schaduwkabinet op te zetten. Want ik had er helemaal zin in. Als het lokaal kan, kan het ook landelijk. En we hadden al inmiddels behoorlijk wat poppetjes binnen het nieuwe kabinet zitten. We hadden al een minister van Energie. En onze groep begon al met zonnebloemolie te rijden. Dus we hadden allemaal dieseltjes. En we gingen tanken bij de supermarkt. Dus we kwamen met karren vol, boodschappenkarren vol zonnebloemen naar buiten. En iedereen, wat doen jullie nou, ben je gek? Nee hoor, we zijn aan het tanken. We begonnen allemaal mooie dingen te doen. Nou, dat werd niet gewaardeerd, dit. En ik kreeg nog veel meer weerstand. Het eindigde, wat ik vertel in deel 5 van die eerste cyclus in 2007... dat ze mij echt aan alle kanten gingen aanpakken. Ik werd zomaar pardoes op weg naar een verjaardag in de polder... door allemaal politieauto's en busjes klemgereden. Ik weet niet eens waar ze vandaan kwamen. Maar ik was toen wel heel blij dat ik het politiebureau zag... En ook tegen ze zei, oh, jullie zijn echt politie. Dit is een echt politiebureau. Ook dank je wel. Want ik dacht dat het met me gedaan was. Maar goed, ze hadden me dus wel op basis van een onjuiste strafzaakdossier opgesloten uiteindelijk in België. En helemaal gefileerd, sociaal-maatschappelijk. Alles werd me afgepakt. En dat boek kreeg ik toen van een rozenkruiser, een bewaker, een bewaakster in dit geval, die ik maar 1 keer heb gezien. Ik weet niet eens of het een bewaakster was, maar het uniform. En die zegt, ga dit maar lezen, dan snap je de rest van het verhaal. Nou, ik moest gewoon gaan leren leven in overgave en vertrouwen, nog meer dan dat ik had. Het is een interessant deel om eens een keer terug te zien. Het gevolg van al die weerstand en al die tegenslagen, die laat zich hier zien. In een tijdslijn van 2010 tot 2021. Want dankzij al die ingrepen ben ik uiteindelijk veel meer op mijn blauwdruk gaan staan. Mijn route gaan lopen die werkelijk voor mij bestemd was. En dat begon na die vakantie in België in 2008... met nog een andere vakantie in Frankrijk, maar dan vrijwillig midden in de natuur. En de vriendin die nu mijn vrouw is, die was toen zwanger. En met de hand op de buik vroeg zij aan mij, hoe kunnen we een betere toekomst voor ons kindje en alle kinderen op aarde creëren? En dan werkelijk fundamenteel en niet zomaar een beetje. En toen zei ik van, dan moet je het financieel systeem aanpakken. Dat moet je transformeren. Dat is de grote sleutel om alles te transformeren en om te zetten. Nou, toen zei ze, dan ga je dat te doen. Nou ja, goed. Uiteindelijk ben ik die blauwdrukken gaan schrijven in 2010 van een nieuw financieel systeem. In 2011 kwam daar een website uit, De Blije B. De eerste teamleden, vrijwilligers, stroomden binnen. Het ging zo goed, doordat we ook lezingen gaven via vrijwilligers in Gozo, het tweede eiland van Malta, dat daar de deelregering van Gozo, een boerencommunity, het heel erg zag zitten om dat nieuwe bancaire systeem, het financieel platform, coöperatief te omarmen. Wij dus met het hele gezin op, alles verbranden achter ons en naar Malta, Gozo. Daar gaan wonen, daar gaan werken. Het ging zo goed dat er uiteindelijk werd ingegrepen door de Centrale Bank van Malta. We kregen dringend advies om het land te verlaten. Hebben we uiteindelijk maar gedaan, want alles werd geblokkeerd. Daarmee werd iets in gang gezet, waardoor we tot 2014 alleen maar zwarte sneeuw zagen, middels centrale banken die zeiden van, joh, als je nou echt wil dat wij ook blij worden, dan moet jij stoppen met ademen. En je teamgenoten ook. Het was pittig. Maar al die weerstand, al die tegenslagen, heeft ervoor gezorgd dat de ruwe diamant die we waren, als manifestatie, werd een briljant. Het werd steeds krachtiger, het werd steeds beter, het werd anders.
maar wel goed. En toen waren we zover dat we in 2015, 2016 in Nederland en België, ik en meerdere collega's, lezingen gingen geven. Met trillende stemmetjes, nog nooit gedaan. Allemaal spannend. En daardoor groeiden we met 1000 aandeelhouders per jaar. Klonk heel goed, maar we zagen ook, dan gaat het nog een tijdje duren. Maar het succes was er. En toen in 2017 was er een moment dat we zeiden van, zijn wij als vrijwilligers, als team, allemaal wel kosher? Zijn wij clean, clear, non-criminal? Onderzoek is gepleegd en dat was allemaal gedaan omdat we niet wilden dat ze iets op ons konden vinden uit het verleden, waardoor ze later konden zeggen, als het echt een succes werd, daar heeft hij nooit verteld. Want dan ga je onder. Dat is ook gebeurd in Nederland hoor, dat is een beproefde methodiek in Nederland. Er is ooit een gemeenteraadslid in Amsterdam heel dienstbaar geweest aan de samenleving, aan de mensen. Deed fantastisch werk, een vrouw. Maar die had nooit verteld dat ze lid was geweest van de Satanskerk. En daar waren ze achter gekomen. Dus die vrouw die zoveel goeds deed in Amsterdam, die werd uiteindelijk publiekelijk afgeslacht doordat ze iets niet had verteld. Nou, dat in het achterhoofd houdende was de reden van het interne onderzoek. Dus iedereen was oké. Het hele team was op orde. Behalve één. En dat was ik, degene die het had geïnitieerd, de founding father. Toen heb ik ze echt moeten vertellen wat ik allemaal op mijn kerfstok had zitten. En dat best wel een shock teweegbracht. En toen zeiden ze, ja, wil jij de voortgang van deze manifestatie nog meemaken? Dan lijkt het ons verstandig dat jij eruit gaat en dat wij het verder brengen. Of je moet je levensverhaal gaan vertellen. Oeps. Nou ja, dat heb ik eerst thuis eens overlegd. En daarna zijn we maar naar de notaris gegaan voor het testament op te stellen. Want ja, we wisten niet hoe het zou aflopen natuurlijk. Maar mijn vrouw vond het ook belangrijk dat het eruit ging. Dus in 2016 of 2017 ben ik dus die cyclus toen begonnen van 5 delen bij Irma Schiffer met DVM TV. In vertrouwen ben ik langzaamaan mijn levensverhaal gaan vertellen. Nou, uiteindelijk weet ik dat meer dan 135 miljoen mensen wereldwijd nu mijn verhaal kennen. Dus het is toch aardig gaan rondzingen. Maar ook de anticampagnes, die gingen ook gelijk los. En zo bleek ik in 2017, in augustus, toevallig dat ik voor het eerst sinds al die jaren even 2 weekjes met mijn gezin, zonder een adres achter te laten, me terugtrok in de natuur. Een soort van vakantietje. Toen overleed ik in Florida. Dat ging wereldwijd, dat ging nog meer viraal als mijn interviews. Hij is dood, zie je wel. Tot aan de dag van vandaag wordt het secretariaat nog steeds, ze ontvangen berichten. Elke keer weer. We hebben er zelfs een filmpje over gemaakt dat het niet zo is. Maar dat is psychologische oorlogsvoering. Maar of het allemaal nog niet genoeg was, in 2018 werd er heel vakkundig vanuit 5 landen, vanuit 5 vrijwilligers in de zomer een coup voorbereid om mij eruit te krijgen. En ik werd daarin zwaar bedreigd. En als ik niet vertrok, ze wilden de tent overnemen, die 5. En als ik niet vertrok, dan ging het volgende gebeuren. Dan werd er aangifte gedaan in 5 verschillende landen. Er werd er aangifte gedaan van beleggingsfraude en nog wat dingen die ze hadden verzonden. En dan op basis van die aangiftes werd dan gelijk die 5 aangiftes bij elkaar gedaan en naar alle financiële diensten wereldwijd gezonden dat hun het hadden ontdekt en dat het dus één grote oplichting was. Nou, daarmee hadden ze natuurlijk mij volledig om zeep geholpen, want eer dat dan achterhaald is dat het allemaal niet klopt en valse aangiftes zijn gedaan, dan ben je wel een tijd verder. En dat is ook inmiddels allemaal gebeurd, dus ik heb het hele dossier. Maar dit was de insteek om de zaak over te nemen. Ik moest eruit. En of het niet genoeg was, we hadden net dat hele circus achter de rug, was er ook nog een andere groep Nederlanders die op basis van deel 1 van mijn lezingen, waarin ik zo stom ben geweest om te zeggen dat ik mijn leven ook te danken had aan een oud dossier van werkbriefjes. Dat was de dead switch, dat was mijn garantie, mijn schild.
Toen hadden ze gezegd van een groep Nederlanders, daar ben ik dus op getipt. Die waren bezig met voorbereidingen om mij te vermoorden onder verdachte omstandigheden. Want dat was juist wat ik ook had gezegd. Dan zouden die dossiers vrijkomen. Want die mensen die ik dus kon benoemen in die dossiers, die nu al lang onder de grond liggen, die wilden ze weten, die namen. Dus dat was 2018. Een heel innovatief jaar eigenlijk. Het was niet saai. Totaal niet saai. Maar we werden er wel een beetje moe van al dat gedoe. En toen hebben we in 2019 besloten om maar eens te gaan roeien met de riemen die we hebben. Want we deden het voor de mensen, alleen het leek erop dat de meesten ons niet welgezind waren en niet meewerkten. Of totaal geen urgentie zagen van waar we eigenlijk naartoe zijn aan het gaan met elkaar. Dus toen is de IT begonnen met het URA-platform te ontwikkelen. Nou, dat resulteerde gelijk in een onderzoek naar de URA en United People Foundation vanuit de overheid. En dat ging onder de vlag van de Wet ter voorkoming van witwassen en financiering van terrorisme. Alsof we daarmee bezig waren. Zwaar jaar. Maar ook dat heeft alles fijn geslepen op een manier dat het niet meer weg te drukken is. En in 2021 was het dan eindelijk zover. Het URA-platform werd actief en mensen begonnen in te stromen. Het begin van een nieuwe wereld met een eigen munt. Dat ging zo goed dat er nog maar 1 interviewtje van nodig was van een van mijn collega's, die het een en ander deelde over de oude machten, waardoor we de maandagochtend, dus ik geloof dat hij de vrijdag het interview gaf, en de maandagochtend werden we afgeknipt. We konden niks meer. Er was geen betaalprovider, we konden nergens meer over beschikken. Nou, dat is fantastisch geweest. Want dat heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat United People Foundation in 2022 een enorme manifestatie is geworden die niet meer weg te drukken is. Alles is fijngeslepen. Alles is beproefd. Alles is door de mangel geweest. Alles is binnenstebuiten gekeerd. En zo hebben we nu de verklaring van vrede met daaronder 12 punten van veranderingen en de nieuwe rechten van de mens. Dus die universele rechten van de mens hebben we overboord gegooid. We hebben de delen uitgebruikt. Maar de Verenigde Naties hebben er helemaal uitgesloopt. Ja, Lucifer Trust zit erachter. En dat is nou niet de hobby waar we nog mee bezig zijn. Dus daar ga ik het zo nog over hebben. Ik benoem nu een paar dingen. Er is ook een United People Movement, een werkelijke beweging ontstaan. Er is een United People Young Division ontstaan. Er zijn inmiddels in meerdere vormen internationaal meer dan 9.300 mensen gelieerd als medestander van de beweging. Het URA-platform is er, zoals ik daarnet al zei. Je kan nu een URA-rekening openen en je kan je bedienen van een waardevaste munt. Maar we hebben ook een bail-free product. Dat is voor mensen met €100.000 tot ongeveer $500.000. Dat is het midden- en kleinbedrijf, de middenstand. De rijken, daar gaan we het niet van hebben. Nee, maar het is precies die groep die op de tocht staat met hun geld bij de banken. Dus daar hebben we een programma voor om hun te beschermen. Maar we zijn ook in de startblokken voor de Be of Joy betaalapp. En als de mensen het willen, eindelijk ook een banklicentie. Maar we zijn inmiddels beschikbaar in 210 landen. Dat is nogal wat. En we hebben, omdat dat de toekomst is, ook voor de jongeren, hebben een e-mail hulplijn geopend. Met name ook voor trauma's. En met jongeren bedoel ik ook het innerlijk kind. Want je kan al een andere leeftijd hebben, maar je innerlijk kind kan nog steeds trauma's hebben. En die zitten ons in de weg. Dus we hebben een hulplijn opgericht vanuit de Young Division. Om mensen te helpen. Nou, je ziet onderin, hopelijk, ja net, maar voor niet iedereen, unitedpeopleyoungdivision.org. En er staat een e-mailadres hulplijn@unitedpeoplefoundation.org. We zullen de mensen moeten helpen. En met we bedoel ik jij en ik. We zullen gewoon met elkaar overal doorheen moeten. Het gaat niet anders. Als we een betere wereld willen. Maar wat kunnen we nu doen? Dit met klemtoon. Indien. Want het is soms heel frustrerend. Dan vraag ik me af hoeveel pijn moet er nog komen? Hoeveel verdriet, hoeveel ellende? Hoeveel druk moeten ze nog uitoefenen op de mens?
om werkelijk tot een andere keuze te komen. Dus indien voldoende mensen meedoen met een eigen financieel platform, waar daar zit de truc, dan bepalen jij en ik weer zelf hoe de wereld eruit ziet. Het zit hem hier echt in, want als je deze doorsnijdt, deze laag, dan droogt het vampiristisch systeem op. Het wordt niet meer gevoed, want wij zijn de eigenaar van dat financieel platform en niemand anders. Wij bepalen dan weer hoe de wereld in elkaar zit. Dit is hoe we eruit komen. Er is geen andere weg. Ook lekker simpel natuurlijk. We hoeven niet meer te zoeken. Maar het is de hoofdsleutel tot transformatie. Het financieel systeem. En dat is wat mijn vrouw me vroeg. En dat ben ik gaan doen. Als spijt op tand. De rottigheid die ik altijd heb geleerd om te gaan zetten naar iets moois. En op die manier kunnen wij mensen een circulaire, coöperatieve economie op lokaal niveau wereldwijd creëren. Van, voor en door de mensen. Niemand anders. Dan ga je werkelijke economie bedrijven. Want nu is 90% van alles wat in de economie gebeurt verspilling. 90%. We kunnen eens wat beter omgaan met moeder aarde. Met de grondstoffen. Met de producten die we creëren. Het kan allemaal. Een carrosserie van een auto kan 100 jaar meegaan. Makkelijk. Op basis van hennepplanten. We hebben het allemaal in huis. Wij. En wat nu urgent begint te worden, en ik baseer onder andere op de publicaties van de Russen van menig jaar terug al. Dat is op basis van wie we zijn. We zijn ons voertuig, ons lichaam, is een elektromagnetisch biochemisch lichaam. En we kunnen middels regeneratietechnologie van het lichaam, met frequentietechnologie en DNA-resetten, kunnen we werkelijk worden wie we in de origine, in de oorsprong, zijn. Dat betekent dus 100% een volmaakt lichaam hier op aarde. Maar door alle vergiftigingen en invloeden, ook de emotie, want die kan ook al een stukje van je DNA veranderen, kunnen we dus een reset maken op wie we werkelijk zijn. Dat je weer origineel bent, fris, fruitig en ready to go. Dat kan met die technologie. Dus die DNA is niet een manipulatie in de zin van, oh, dan word je helemaal anders en je krijgt groen haar. Nee, je wordt weer origineel hoe je van eigenlijk het oorspronkelijke blauwdruk bedoeld bent. Daar zit een bouwtekening achter. De frequentietechnologie helpt daar ook mee. Dit zijn dingen, ja, er komen dan wel publicaties over dat het er is. En het is er al heel lang. En soms kom je erachter dat het er dus werkelijk is, omdat ze het publiceren. Maar als wij als collectief al het geld weer zelf beheren, dan kan je investeren in dit soort dingen. Dan zou je natuurlijk ook je levensstijl moeten gaan aanpassen. Want het is niet zo van, we leven er maar helemaal op los en we verrabbezakken ons lichaam waar het kan. En even een refresh, hop, en we zijn weer nieuw en we gaan weer. Ja, dat schiet niet op. Dan haal je de oorzaak niet weg. Maar zo kunnen we het ook met energie bekijken. En dan heb ik het ook over hele simpele aardse dingen. Zoals bijvoorbeeld de vloeibare waterstof. Er gaat nu ook een treinlijn in Nederland. Er zitten nog heel veel treinen op diesel in Nederland. En die gaan nu op waterstof draaien. Nou, het is niet de goedkoopste vorm, want je verliest heel veel energie. Maar er wordt enorm in de industrie al lang gewerkt met waterstof. Dus dat kan je als brandstof en energieopslag gebruiken. Want nu zetten ze de windmolens met de harde wind uit, omdat het net het niet aan kan. En de mensen die molens hebben staan, die krijgen gewoon vol betaald voor wat ze eigenlijk zouden genereren. Leuk verdienmodel, ten koste van ons. Maar thorium is ook zo'n voorbeeld. Het enige nadeel van thorium is, je kan er geen wapens uit destilleren. Maar voor de rest, het is 200 keer krachtiger dan uranium. Het is schoon, het is goedkoop en altijd beschikbaar. Wordt ook al door de Chinezen en andere mogelijkheden wordt hier heel veel aan gedaan om over te schakelen naar thorium. Kunnen wij beslissen om dat te gaan doen. Maar we kunnen ook gaan kijken naar de werkelijke energievormen.
de vrije energievormen. Ik ben wel eens uitgenodigd via een collega om in een laboratorium, een werkplaats in Limburg, getuige te zijn van een magneetmotor die werkelijk werkt. Geen trucjes, geen batterijtjes, niks, geen gevoel. Nee, echte techneuten. En die bracht 1,2 kilowatt, dus 1200 watt, bracht die op. Hun hebben geld nodig om door te pakken naar generatoren die 5.000, 6.000 watt leveren. Dan kan je een hele woning erop laten draaien. Ja, dan denk ik van dit zijn de feestjes. Hier moeten we op investeren. Dan worden we gewoon onafhankelijk in onze energievoorziening. En dat kan wereldwijd. Dan hebben we dat gedoe toch niet meer. Ja, maar hoe kunnen we dan starten? Ik vind het persoonlijk heel belangrijk dat mensen ervoor openstaan om de verklaring van vrede te gaan tekenen. Die is te vinden op de United People Foundation website. En het is een interne afspraak, maar het is ook een intentieverklaring en het is een onderlinge afspraak. Want als je de basis van vrede met elkaar overeen kan komen, dat je zegt ja, daar ga ik voor, dan kunnen we hem later altijd uitbouwen. Maar je moet ergens beginnen. En een goed beheer van al het leven ligt eigenlijk ten grondslag aan die verklaring van vrede. En hij is schijnbaar zo gewaardeerd dat inmiddels wereldwijd vrijwilligers aan het vertalen zijn gegaan. Tot aan in China toe. Daar is een juffrouw die Engels gaf in de klas samen met de studenten aan de slag gegaan. En hebben hem toen in simpel Chinees en traditioneel Chinees zelfs vertaald. Maar hij is al inmiddels in meer dan 15 talen beschikbaar. En hij wordt getekend door allemaal mensen zeggen, dit gaan we doen. En als we daar onze vrije wil op zetten, creëren we onzichtbaar een veel groter energieveld dan dat jij je voor mogelijk houdt. Want er zit veel meer in het hier en nu. En je verandert dus een heel groot energieveld op aarde door je vrije wil op iets zuivers te zetten. Maar het is ook een ding dat als we, want we zijn allemaal mens, als we een keer een beetje uit de bocht vliegen, dat we elkaar helpen herinneren aan van, joh, weet je nog, je had daarvoor getekend. Doe het nou niet meer. Je kan allemaal ergens op uitglijden. Dat geeft ook niet. Als we elkaar daar maar op kunnen aanspreken. Want angstvrij kunnen we al het haalbare realiseren. Met de URA ligt alles in onze handen. Dit is de moderne versie van David en Goliath. Het was 1 steen, hè? Die grote brulbeer ging om. Zo simpel is het nog steeds. We hoeven alleen maar een andere keus te maken. Daarom nodig ik jullie ook uit om deel te nemen aan het URA-platform. Want dat is inmiddels weer opengesteld. Dat draait nu in combinatie met een internationaal fintech-bedrijf, wat ook niet helemaal vriendjes is met de banken. Dus we hebben een samenwerkingsverband met een moderne financiële industrie, die aan de goede kant van de lijn staat, die ook een nieuwe wereld willen. Want dat doen we nu, hè. Met de URA-platform zijn we dus al bezig een nieuwe samenleving en een betere wereld te creëren. Om de energie met elkaar uit te wisselen. En zoals ik al heb gezegd, er zijn al 210 landen aangesloten. En nou weet ik wel, er zijn 196 landen volgens de VN erkend. En er zijn 40 afhankelijke landen. Maar als je alles bij elkaar optelt, zijn er 236 landen wereldwijd die kunnen meedoen met deze URA-platform. Die 26 die nog niet aangesloten zijn, daar zijn nog geen deelnemers. En als ze gaan deelnemen, dan sluiten we ze aan. Het is alleen in het Engels en het Nederlands voorlopig. Maar als het echt veel groter wordt per land, worden er minstens 210 landen ook aangesloten in hun eigen land, in hun eigen taal. En dan kunnen we dus in allerlei talen met elkaar gaan communiceren op hetzelfde platform. Het zit allemaal in die software. Maar het URA-platform is ook fase 1. Fase 1 van een grotere ontwikkeling. En die geeft jou, buitenom wat je hier ziet, het persoonlijk contact, want dat heb ik expres aangeduid. Je kan met elkaar binnen dat platform ook communiceren, contact leggen met elkaar. Als je dat wil, je kan het ook dichtzetten. Maar wat zit er allemaal in? Er zit een webwinkel in, er zit een bedrijvengids in
En er zit een marktplaats in. Dus zowel particulier als zakelijk kan het vraag en aanbod zelf gaan regelen. Het zit allemaal binnen dat platform. Bij voldoende deelname gaan we ook het inkoopcollectief openstellen. Dat gebeurt al in Nederland. Dat mensen collectief hun producten kopen, bijvoorbeeld bij de boer. En dan lokaal distribueren. Dat die hele supermarktketen eruit ligt, die ze nu afknijpt. Want die supermarktketens zijn 4 inkopers. Of 4 inkooporganisaties, meen ik. En die geven hele slechte prijzen aan de boeren. En wij betalen megaprijzen. Kan je er tussenuit knippen. Maar we hebben dus een eigen URA-betaalrekening. Een eigen URA-munt als rekeneenheid. En laten we die mobieltjes ook eens positief gaan gebruiken. Want je kan alles omdraaien. Dus je kan ook met je mobieltjes gaan betalen op deze software. Maar ook via gewoon computers, op internet. En het allerbelangrijkste, ik heb ze toevallig mee. Dat is een proefdrukje, want de echte gaan natuurlijk heel iets anders worden. Maar ik ben inmiddels al rijk. Contant geld. De ultieme vrijheid van ons allemaal. Die verdwijnt nu. Dus wij voeren hem in. Wij beslissen namelijk hoe deze wereld er gaat uitzien. Er is ook een uitnodiging om mee te doen als eeuwigdurend ledencertificaathouder. Dat is namelijk de basis van deze hele manifestatie. Omdat we internationaal gegroeid zijn met deelnemers, aandeelhouders, dat zijn die ELC-houders, willen we dus een Europese coöperatie nu gaan opzetten, omdat we dus internationaal met participanten zitten, aandeelhouders. Dat zijn wij mensen. En vanuit die coöperatie komen dus die fase 1, fase 2 en fase 3... uiteindelijk voor al die coöperanten, iedereen die meedoet met de Europese coöperatie, komen beschikbaar. Fase 1 heb ik net laten zien. Dat is het creëren van die nieuwe wereld met een eigen munt, een eigen rekening en alles erbij. Maar fase 2, dat is het wisselkantoor als transitiemiddel. Want als jij als bakker heel veel brood verkoopt in URA's, maar de boer die zijn meel aan jou levert wil nog euro's, hoe ga je dat dan doen? Dan heb je fase 2 nodig. Dat is de Be of Joy Service. Daarmee maak je nog een verbinding terug met die oude wereld zolang het nodig is. Want je zit in een transitie, je komt uit een oude wereld. Je kan niet een nieuwe wereld creëren zonder de connectie met een oude wereld. Je moet in beide werelden kunnen bewegen. Dus daar kan je uiteindelijk via het wisselkantoor je URA weer terug omwisselen naar bijvoorbeeld euro of dollar of wat dan ook. Zodat je dus als bakker je meel kan kopen in euro's en weer kan verkopen in URA's. Prima toch? Dan bouw je het een op en het ander bouw je af. Maar, en dit is denk ik heel interessant, de coöperanten van de Europese coöperatie kunnen zichzelf ook gaan voorzien van een IBAN-bankrekening binnen het SEPA-systeem. Nou, dan heb je dus heel Europa en nog een aantal andere landen heb je dus gedekt voor bijvoorbeeld die baas die zegt, nee, ik niks met URA's. Betaal gewoon in euro's. De huurbaas enzovoorts. Zolang niet iedereen meedoet, moet je beide hebben. Aan die IBAN-bankrekening koppelen we ook nog een debitcard. Geen creditcards, want we willen niet met rente werken. Maar gewoon wat je bezit kan je ook uitgeven. Dus daar kan je mee pinnen. Of wat dan ook. Geld uit de mier trekken. Maar je bent dus niet meer afhankelijk van de banken waar we nu allemaal bij zitten. Want die regelen met ons geld wat ermee gedaan wordt. En daardoor komt dus via de IBAN-bankrekening in je eigen coöperatie het geld weer terug bij ons. Dan kan er ook niks meer mee gedaan worden. En het is lekker veilig, want je bent niet meer afhankelijk van de banken. Dus dat is fase 2. Fase 3, dat is een internetbankvergunning. En ik adviseer die, maar hoeft niet, want als alle coöperanten die de baas zijn, niet ik, maar de coöperanten, als die zeggen nee, het is prima, we hebben met fase 1 en fase 2 hebben we een nieuwe vorm van bankieren met elkaar al op orde, dus we gaan nu die wereld creëren die we willen. Kan. Maar als je fase 3 erbij pakt, dan haal je eigenlijk een rijbewijs in de oude wereld. Want laten we nou eens op dit terrein een auto hebben staan waar we al jaren heel veel ervaring hebben met autorijden. En we zijn geweldig, we kunnen alles met die auto.
Maar zo gauw je de poort uitrijdt, de openbare weg op en oma Gentje stopt, hoe goed je ook kan rijden, die zegt, je hebt geen rijbewijs, dus zet maar aan de kant. Je mag niet meedoen. Dus om in die transitie voortgang te creëren naar een nieuwe wereld, denk ik dat je ook voor fase 3 moet gaan. En dat is ook handig, want bedragen boven de 6 miljoen in kas, het vermogensbeheer, dat vereist het ook dat je bepaalde rijbewijzen, banklicenties hebt. Een lichte vorm. Dan kan je ook rentevrij gaan investeren in vastgoed en projecten. Iets wat we met elkaar willen. We willen in elkaar gaan investeren om het goed te krijgen. Dus dat is fase 3. Dus die 10.000 ELC-houders die wij gewoon nog keihard nodig hebben, die maken alles mogelijk. Dat worden de pioniers die als een soort van helden de geschiedenis ingaan bij de transitie naar een nieuwe wereld. Want hier zie je het plaatje in één. Dus de blauwe rechthoek, de ECS, dat is de Europese coöperatie waar de mensen zelf de eigenaar van zijn. En die maken dus gebruik van de modules fase 1, fase 2 in eerste aanleg en uiteindelijk fase 3. Fase 1 hebben we nu al. Fase 2 kan alleen maar geïmplementeerd worden als die 10.000 man aan boord zijn, of vrouw. Het komt gewoon de hele tijd op neer. Wij zijn de verandering. Ik zou u graag iets willen voorlezen. Alle reeds in stelling gebrachte totale controlemechanismes zijn een uitnodiging aan de mensheid om zich volledig te bevrijden uit een lang geleden gecreëerd slavensysteem. Het is al vanuit 1694. Vrij vertaald zei eens een minister aan het Nederlands volk: zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. Vrij vertaald zei eens een minister aan het Nederlands volk: zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. Het is ons gewoon verteld. Het is de grootste Pinocchio die we ooit hebben gehad, maar het is verteld. Ik heb eens in een ander bijeenkomst gezegd, het ging over een oliemaatschappij, die hadden de Nigeria-delta's helemaal verziekt in Afrika. En ze hadden opdracht gegeven aan milities om de bevolking daar te neutraliseren. Later is dat allemaal uitgekomen en hebben de nabestaanden in New York grote rechtszaken gevoerd tegen die oliemaatschappij en het ook allemaal gewonnen en enorme schadevergoedingen gekregen. Wij wisten dat ook in Nederland, dat dat is gebeurd. Hadden wij als Nederlands volk besloten om nooit meer te gaan tanken bij die oliemaatschappij, dan was het klaar. Dus wij voeden zelf dat systeem. En daar had die minister het over. En als dat kwartje valt, dan zijn we er bijna. We kunnen er dus voor kiezen de gelaten volgzame slachtofferrol van ons af te schudden. En op te staan in de ware multidimensionale scheppingspotentie die we alle hebben. Op aarde is de ware vijand, Satan, in fysieke vorm niet meer aanwezig. Dus als er dan nog een vijand op aarde is, dan kan je jezelf afvragen wie deze vijand dan werkelijk is. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand. Wie binnen de mensheid is nu de meest bevrijde mens van het land? Het zou zomaar kunnen dat de ware vijanden onze andere ik zijn. Sommigen zeggen in Lakesh. Laten we op een positieve, liefdevolle, coöperatieve manier opbouwend en bevrijdend met elkaar werken voor alles wat leeft. Eens zei een timmerman tot de mensheid: heb de schepper van al het leven lief, heb uw naaste lief en uzelf. En die laatste wordt enorm vaak vergeten. Het is zo de basis van alles. Dus de vraag is, waar gaat u voor? Gaat u voor liefde of gaat u voor angst? Blijf je liever bij het oude? Dat kan. Hier is het theater. En het gaat door. Ze zijn allemaal vriendjes met diezelfde meneer die een beetje lijkt op een biljartbal met een bril.
Dat is de medeschrijver van het boek COVID-19. En mevrouw Merkel laat weer even heel duidelijk zien van waar ze dan weer genegenheid toe heeft. Maar je ziet het, hè? China, Nederland, Duitsland, Rusland, Frankrijk, het maakt helemaal niet uit. Allemaal vriendjes. Of pak je nu je eigen verantwoordelijkheid? Ga je staan? Want dit is de toekomst. Gaan we daarvoor? Of is het zoals een Amerikaanse minister zei over de oorlog van Irak: het was de moeite waard om 500.000 kinderen te vermoorden. Kan ook. Als zonen en dochters van de Schepper kan je bergen verzetten. Zo gauw de eenheid in diversiteit ontstaat. Het coöperatieve. Het team van United People, van professionals, heeft heel wat bergen verzet. De laatste 10 jaar. Met veel bloed, zweet en tranen. En we stoppen ermee. En toch doorbijten voor de kinderen. Er zijn meer dan 43.000 uren aan arbeid al geïnvesteerd in deze manifestatie. Voor elkaar. Vanuit liefde. Vrij vertaald zou de bruto waarde 2,8 miljoen zijn. Het United People team heeft dus de bal voor het doel gelegd. Want het staat allemaal klaar. Of is al actief. Ga jij hem inschoppen? Het kan. Dus ik nodig uit om mee te doen. Vanuit het hart. Want het hoofd, daar gaan we het niet mee redden. Het hart is ook veel intelligenter. Een groter energieveld. Dus ik wil uitnodigen om de verklaring van vrede te tekenen. En als je echt een nieuwe wereld wil, om te beginnen met het openen van een URA-rekening. En als je echt door wil pakken, om mede-eigenaar te worden van je eigen manifestatie. Dat is er. Het ligt, zelfs via dat mobieltje nu in ons hand, binnen ieder zijn handbereik. Want zover is het gekomen. Maar waar wij op aansturen, en het moet nu echt gaan gebeuren, dat is die 10.000 ELC-houders. Want die gaan het verschil maken. Die gaan het dragen. Dus heb elkaar lief en heb het leven lief. Dank jullie wel. Ja. Dank jullie wel.